Welcome, welcome. Boatscotter. Oh boy. Boatscotter. All right, Boatscotter. De eerste twee weken is de tweeling energy. Maar wat is goed is dat jij en tweeling have the hetzelfde number numerologics. Dus het wordt een beetje rustig, zeg maar zo. Maar als je gaat naar de derde en de vierde, dat is wanneer dingen worden een beetje emotional. Oké, vanwege doordat jullie zijn vuur en je gaat in een emotional tijdspan, omdat kreefmensen is zeer emotional en jij bent vuur. Je verlaat minder emotie. Oké? Dus in de eerste 2 weken, de eerste week en de tweede week, water. Oké? Problematische situatie voor een ramman. Dus als je bent getrouwd met een ram, of je hebt ram als relative. Hier we zien de 9 van Pentacles. Mensen recognize wat een Leo en een ram heeft gedaan. Problematische situatie voor jullie boodschappen met vrienden en kennis, omdat deze ram en Leo is vrienden en kennis van jou, oké? Die pak een Leo of een stier, een bankmanager, and we see a mag will some sort of a new start. Ik ga niet lukken. Mensen recognize that this is a weeskalman is now sick, omdat de weeskalman recognize de problemen dat jullie boodschappen hebben ze ingebroken. Moeilijkheid is hier, die krijgen inzicht van de diefstal of een tweeling. Zorgen voor een tweeling, omdat heel veel documentatie en informatie komt uit over wie deze tweeling is. Een tweeling moet een heleboel geld even gaan terugbetalen aan authority voor oplichterij. De koningin van de staven en ramvrouw is in een heleboel problemen, omdat de tweeling gaat de ramvrouw opgeven. Een nieuwe start komt voor een Scorpion. Jullie boodschappen gaat zorgen dat een nieuwe start komt voor een Scorpion. Problematieke situatie voor een boodschappenman in het buitenland of een boodschappenman vanuit het buitenland. En some sort of a documentatie, omdat some sort of a onderzoek of a stier leidde de outcomes naar een boodschappenman in het buitenland. En mensen recognize dat a stier, hoe een stier, kunnen some sort of a data informatie krijgen. Een boodschappenman heeft iets mee te maken daarmee. Dus wat zien wij is dat problemen voor een ramman, some sort of a offer dat een ram had gedacht, some sort of a reisdocumentatie dat een ram probeert te creëren, gaat niet lukken. Mensen nou is op zoek naar heel veel geld en recognize dat een Leo en een tweeling hebben heel veel geld opgeleverd. Dat een informatie opleveren waar de geld is gebleven. This informatie is dat een informatie is nou buiten gekomen over een maakman. Het is informatie over een maakman en zijn ziekte. Jullie boodschappen is een heleboel problemen. Zoals jullie boodschappen, man is een steenbok en die is ziek. Of je vader is een steenbok die is ziek. Oké. Een maakman. There is heel veel problemen met een maakman. Een maakman die had some sort of a auto dealership. Een maakman is iets mee te maken met auto en met dealership, dat soort van situatie. Moeilijkheid in de huis van de tweeling. Dus heel veel van jullie gaat problematische situatie met de tweeling. Omdat nou heel veel informatie over een tweeling is nou boven water gekomen.
A ramvrouw wil some sort of a new start. En this ramvrouw gaat echt naar zijn vaders land. Dus ramvrouw is recognized, geen nieuwe start. Komt voor ze in Nederland. En ze gaat... en this is niet dat is het. Ze recognize dat ze is gewoon kapot. Ze hebben daden en ze weet dat ze kan naar de gevangenis en ze is van plan om te vluchten. Dus jullie moeten deze ramvrouw op tijd kapot omdat ze besloten naar haar vader in een ander European land om te gaan. Mensen nou recognize dat een ramvrouw is zeer mentally disturbed, oké? Verandering voor deze ramvrouw, omdat mens krijgt inzicht en recognize dat deze ramvrouw is niet goed, is niet mentally stabiel en is een situatie waar, het is een situatie, ik denk dat deze person recognize dat die is mentally off. Omdat deze person have een studie gedaan, is op zoek naar zichzelf. En weet je, het is een situatie, dames en heren. Mensen wil doen zoiets als ze recognize dat ze maken hier niks. En mensen zitten om te kijken, want als je bent een normaal mensen, je gaat echt bekijken hoe je react op bepaalde situatie. En dan ga je even zien dat daar markeer je wat. En je gaat even hulp zoeken of niets. Normal mensen recognize foutje, oké? Mensen gaan even recognize hoe zeer jaloers Esther was en wat Esther heeft gedaan. En ik zie de stier, want een vis nou recognize dat Esther was zeer jaloers. En heel veel informatie is nou boven water gekomen. En mensen krijgen dat, weet je, er was zoveel jaloers rond jullie boodschappen, dat er is zoveel problemen is gecreëerd. Verdriet voor een tweelingvrouw. Ik heb het gezegd, mensen nou recognize dat een tweelingvrouw is echt een opluchten, een duperen. Oké? En dit is een tweelingvrouw en mensen krijgen inzicht en recognize dat deze tweelingvrouw, de fraud en de dupleer wat deze tweelingvrouw heeft gedaan. Mensen denken, hoe kan dit zo ver gaan en niemand had het gezien. Verdriet voor deze ramvrouw, omdat mensen recognize dat deze ramvrouw, omdat de tweelingvrouw recognize dat, hey, ik ben nou in groot problemen gekomen. Ik ga de ram opgeven, omdat de ram helpt mij hierin. Een ramvrouw nou recognize dat ze eerlijk is nou over, of some sort of a contractual overeenkomst is nou over. Mensen recognize dat deze ramvrouw need help. En ik denk dat ze wordt geadviseerd of de wordt gestuurd voor help. Maar in plaats van ze gaat naar de psychiatrische word voor help, ze gaat naar haar vaderland omdat ze wil niet iemand weten dat ze is zo mentally off. Die nou pakt Alia en is op zoek naar een heleboel geld, omdat die recognize dat Alia een boodschap geeft Alia een heleboel geld en mensen is nou gaan op zoek naar de Alia om de geld, omdat dit is overheid. Dus dit is overheid gaat naar de Alia op zoek om de geld terug te verdienen. Want het is niet eerlijk, dames en heren, dat jij bent een Nederlandse, jij bent hier geboren en jij krijgt geen hulp van de overheid. En dat deze mensen kunnen in Nederland komen en hebben de Belastingdienst zoveel geld opgelegd, is niet eerlijk. Het is echt niet eerlijk. En mensen gaan nou recognize waar deze stier krijgt zoveel geld van. En dat is de reden, dames en heren. Ik doe geen Facebook en ik ga niet mensen volgen als ik weet niet je achterstand en wie ben je. Ik volg je als ik ken je voor meer dan 10 jaar en ik ken iemand niet. Maar
Gelukkig krijg ik het gevoel dat ik weet iemand wanneer ze goed is. Maar dit is de situatie, dames en heren. Heel veel Nederlanders krijgen ze goed bouw niet terug van de Belastingdienst. En dat deze criminals kunnen infiltreren de Belastingdienst en hebben zoveel geld verdiend. Nee, ze moeten terugbetalen. En wij als Nederlandse, dat hebben huis en dat soort of ding. En dan we proberen om te vragen. En dan zo'n buitenlander gaat even aan jou vertellen. Ja, je krijgt de rente niet van je hypotheek. Zoiets als hij weet hoe mijn hypotheek is betalen. Weet je, that is just not to do, dames en heren. Dus, weet je, ik zeg tegen jullie, daar is goed belastingcounseling. Dat is van op de hoog. En daar zijn some dat hebben ego en weet geen F. Oké? Mensen gaan nou echt op zoek, omdat die pak nou een maak aan. En ik zie, het is een kwestie van oplichter, buitenlanders die oplichten. En weet je, daar zijn buitenlandse Nederlandse, omdat die neemt de Nederlandse staten aan. Deze mensen hebben geen Nederlandse staat. Deze mensen zijn in Nederland gekomen onder andere mensen naam. En gebruik onderneemse naam en property. En dit is hetzelfde ding wat ze doet in Amerika en komt daar weg van. Waarom? Omdat daarom in Amerika die kijkt iedere staat. Als je doet je belasting in Amerika, die run it door alle staat om te zien als iemand doet de belasting ook in je naam. En zodra, en dat is de situatie waar ik zeg, omdat ik weet, als jij woont in Rotterdam, iemand in Rotterdam mag niet. Oké, omdat zo creëer fraud. Dat is al fraud is career. Want iemand in dezelfde woonplaats kan je belastinginformatie even bekijken. En daar kan je zo makkelijk de mensen invloeden. Nou, iemand als Rotterdam, Den Haag moet kijken Rotterdam. Of Amsterdam, kijk Rotterdam. Utrecht, kijk Amsterdam. Als de Belastingdienst dat niet doen, zoveel fraud, ze gaat niet achter. Fraud is niet in... En mensen zeggen, ja, buitenlandse mensen is gepakt of uitgesteld of dat. Maar dames en heren, daar zijn mensen, heel veel Nederlandse, krijgen niet de hulp en krijgen niet de pound wat ze moeten krijgen. Vanwege dat er is buitenlandse mensen, dat creëert de chaos voor mensen. En mensen hebben heel veel kwijt geraakt, oké? Dus nu, een weeskal person is in een heleboel problemen. Een waterman en een weeskal is in een heleboel problemen. Een waterman person en een weeskal person dat deed belasting. Ze werkt daar of ze doet het in zijn bedrijf. Is een heleboel problemen. En een weeskal en een waterman heeft diefstal gepleegd en helpt buitenlandse mensen meer pound te krijgen, wat ze moet had niet krijgen, oké? Heel veel Nederlandse was opgelicht door buitenlanders gebruikte gegevens. Dus nou, als Scorpion, nou gaat achterkomen en recognize dat leier of zijn naam gebruikt om belasting even te krijgen. En heel veel informatie komt uit, omdat en mensen gaan recognize dat de Scorpion naam was gebruikt. En die gaat de Scorpion helpen om out of some sort of a problematic situatie uit te komen. Een Steenbok, een vrouw of een vrouw, jullie boodschap vrouw, dat have je man, dat is een Steenbok. Hij is zeker, hij is een en weer uit de ziekenhuis, maar financial, krijg jullie financial steun, oké? En mensen nou recognize wat een maakvrouw heeft gedaan en hoeveel geld een maakvrouw heeft gekregen van overheidsinstantie door de verbruiken van een Steenbok person data-informatie. Het is hier, dames en heren. Dus een visperson gaat even samenwerken met de Belastingdienst om een tweelingvrouw even te pakken. Omdat deze maagvrouw en een tweelingvrouw hebben heleboel geld opgelegd
door de verbruiker en de acceptatie van andere mensen, naam en informatie. En hebben weggekomen met heel veel geld van sociale dienst en noem maar op. Nou, iemand vertelt die vrouw wat ze moeten gaan doen. Snap je? En het is niet eerlijk, omdat ik zie in de coronatijd dat ZZP'er moet zo gaan peddelen. En deze mensen, deze buitenlandse mensen, en ja, sorry, ik heb niks tegen buitenlanden of zo, maar dit kan niet. Nederlandse krijgen niks. En dit is een situatie waar deze mensen profiteren. En dan die voelt zijn zak en die gaat echt naar zijn eigen land en een grote huis kan bouwen en bam, bam, bam. Hey, wij zijn degene dat betalen de belasting. Dus ja, ik heb niks tegen buitenlandse mensen, maar ja, de oplichten van mijn belastinggeld en jij gaat even naar je land, een grote huis, ik moet het er even terug gaan betalen. Oké, en het is een situatie waar iemand nou recognized dat nee, ik ben een ZZP'er, ik verdien niet veel en het is niet waar dat mijn dingen is verwerken. Omdat ik ben niet dom. En weet je wat het is? Het is slecht. En ik vraag de Belastingdienst even hier aan te kijken. Mensen gingen niet zo ZZP'er. Sommige mensen gingen echt ZZP'er worden vanwege hoe ze is in het bedrijfsleven behandeld. En dit was een situatie waar mensen was slecht behandeld en besloten voor zichzelf. En nou die gaat nou recognize dat een buitenland de boodschappenman het samengewerkt met een weeskaalman, ja, hier. Is zoiets is Nederlands begint nou met onderland om te werken. Heel uit te komen, want deze boodschappenman, jullie boodschappenman, gaat samen werken, omdat je bent in een upright position, met een bedrijf, instantie in het buitenland, zodra om te krijgen en te recognize wie de mensen zijn en wat de mensen hebben gedaan. En wie deze netwerk is en hoeveel land is hierbij betrokken om deze mensen verdienen door de gebruik van andere mensen naam. Omdat je ziet, Americans dat hier wonen, mensen weten, die gebruiken mensen naam in de Verenigde Staten. En dit is wat Amerika nou zit om te werken met alle landen, om echt bij te komen en te krijgen wie en wat. En dames en heren, als je wil je dual nationaliteit en alleen Amerika, Canada en European landen kan dat hebben, je moet gewoon belasting in allebei landen even gaan aftrekken. Nou, wat ik heb achtergekomen, het is anders dan wat jullie hebben gedacht, oké? En daar zijn special belastingtechnieken en niet iedere one-shop stop belastingperson weet daar goed over. Omdat er zijn zo'n one-stop shop, dat betekent dat deze persoon heeft nooit international belasting gedaan en weet niks daarover en wil even aan jou denken met de boldness, omdat die recognize dat je hebt iets goed. En weet je, het is even verdrietig, omdat daar zijn mensen dat is slim en bezig en ze krijgen nooit een kans vanwege doordat either ze afkomst, ze kleur of wat. En dan je krijgt deze mensen dat manipuleren het systeem, omdat ze zal niet werk in een private sector even krijgen en ze beëindigen bij de Belastingdienst en jullie maken een slechte naam voor de Belastingdienst. En dat is zo verdrietig, omdat mensen gaan nou recognize wat precies is gebeurd en hoe ver een weeskaal en een waterman ging om een steenbok persoon data aan meerdere buitenlandse mensen te geven in Nederlands te komen. En dit is iets waar iedereen wordt gepakt
dat is, en heb deze Stenbock-vrouw data en informatie access, omdat het is een situatie waar het bracht chaos voor heel veel mensen, maar ik heb ook getast die gezondheid van de vrouw en haar kind. De kind is vermist en jullie boodschap mensen hebben iets hiermee te maken. En het is verdrietig omdat de overheid recognized dat Jezus, wat voor mensen hebben wij bij ons werken, dat je kan zo, je gebruikt onze organisatie, je eigen haat hier uit te werken. Want het is een situatie, want jullie boodschappen hebben geen verstand van bepaalde zaken. Dat betekent, je moet daar niet aankomen, oké? Dus je wil iemand leven kapot maken door te gebruiken een overheid institutie. Je bent mentally disturbed. Oké, dat betekent dat bij je psychological test, die had je moeten getest op een cycle. En ik denk dat alle mensen dat werken in het overheid moet getest op dat vak. Want dan, als je was getest, mensen zouden zien dat je bent niet goed bezig. Ja, je hebt hulp nodig, weet je. En dat is het ding met deze ramvrouw, is dat deze ramvrouw is achtergekomen. Een ander bedrijf heeft meegemaakt dat deze ramvrouw was off. En voor 7 jaren, ze had geen werk gekregen. En dan een vriend, een kennis, een maak kennis heeft haar geholpen om een zaak te, en in plaats van ze zit rustig. Oké, en dat is de situatie, dames en heren. Oeh, ciao. Dus, we gaan even kijken. 48. Dus de Gardine komt binnen en gaat jullie helpen met deze ramperson. Omdat deze ramperson moet best wel help nodig. Deze ramperson is a little bit off. 48. En het zegt de spijdervrouw. De spijdervrouw is a little bit off. It's a ramvrouw. En ze hebben help nodig. Dus boodschap de mensen. Number 16, Gaia. Dus boodschap de mensen. Die komen achter some sort of fraud in a bank financial institution. 27, 9, Lashim, Fortune. Oké, dus mensen gaan nou recognize, want een tweeling is verdrietig. Een buitenlandse tweelingvrouw is verdrietig, want deze tweelingvrouw heeft zoveel mensen en zoveel geld verdiend. En ik weet het niet, mensen, daar is iets mis mee met jou. Waarom zal je iemand anders data en informatie verbruiken? En je komt in Nederland, je krijgt een kans en je manipuleert de hele systeem. Toedeledokie. Ambitious. 38. Dat is 11. Een groot probleem voor een ramvrouw. Een ramvrouw is te ver gegaan. En ze wordt kapot nou. Dus we hebben 12. 48. 16. 7. 27. 9. 38. 11. Het is een massive tijdspan voor jullie boodschappen mensen, omdat zoveel veranderen. In de eerste week, het gaat over onderzoek, over hoe ver een boodschappenvrouw samen met jullie boodschappen is doorgegaan en wat ze heeft gedaan. Some sort of a contractual overeenkomst in a corporation institution wordt beëindigd. Mensen recognize wat deze boodschappenvrouw heeft gedaan. Dames en heren, ik ga het even zeggen. Namaste, tot de volgende keer. Ik wens je een fijne maand.